welkom bij de stream. Jodio mensen. Ja, Keel gaat ver. Julian? Ja. Julian, hast du Björn op mute? Ja. Mooi. Ik kijk. Ja, goed even ready of zo? Wat bieden? Ik ga weg. Oh, dat jij echt kut op een stream, ja. Ja. Kijk even rustig, hè. Adem. En Ja, dan maar- met een keer al dronken crackfries. Ja, Björn belt nu weer. Ja, jammer man. Ja, Björn belt nu weer. Ja, je valt maar op het lijstje. Zou jij me nog? Het is nou nog maar erger, man. Nou, de praat zo, Louis. Ja, dit is beter. Loot leeg. Nee, op hoor. dark. Ja. Maar doen we echt te droeg gewoon, Romke. Nee, ik wil echt terugflashen, maar ik niet boeien. Nee, dat lijkt me... Oh. Kijk, ik ga naar jou, ik ga iedereen lezen ietsje. Ah, wie? Ronke, doe die microfoon loeder, jongen. Ik jij die amper. Ja, Ja, dan kijk. is het beter. Nee, helemaal niet beter. Maar dat is het beter van een reputatie. Ja, dan krijg je proximity. Een pasties mensen. Doe dat ding nog loeder. Ja. Oh, zeker zo'n meisje. Jongens, we hebben een default van... 9 door het net, ja? Je laat je burst SMG, I don't know hoe aan zit. Waar is die? Ik ben dan ook even Engels praten. Hello guys. Wat? Nee. Die headshot me in één keer met zijn kutpistool. Nee jongens, help, help, help! Ja, ik weet Oh. het. Dat is nou even jammer. Wat ik maar met wat is. Reboot. Ja, kom maar even meteen. Ja, had hij nou zo'n koulo ding? Het is maar Ja, één van, wel, één van speler. Ja, 30 geen shield. Jongens, even in je chat spammen. Oh, dikke. Oh mijn god, die is echt ziek, jongen. Goddicht. Yo. Hey, switch even, ik heb die lekker op 5. How do you feel that? Waar boek ik mee? Oké. Ik kan Louis al. Bouw snel voor me. Ga ik die niet aan zitten. Waar is het? Hier die fight. Ik ga Max op thuis. Ja, maar stel, ik wil meteen in. Kom op, hit hem nou. Oh, jongen. Ik ben echt slecht man, pistol. Ik ben sowieso slecht. Hé, ik maak al wel reboot worden. Oh. Ja! Nog niet! Ja, I need that pump! Ja, on the shield trouwen, GG! Bel uit Julian. Kom je, ik een stuk splash ding, kom je. Jongen, ik zou net streamen, ik zou net de game maken wij het streamt. Ik ben echt de slechtste van het spel. Nee, dat is net. Oh. Hou zeer goed, kijk. Ik ben. Another one. Jongens, laat even achter in de chat wat voor game we moeten spelen. Ja, die is echt low.
Wat wordt de volgende game die we gaan spelen? Liet ik al in de game doen of samen? Ja, ik ga ze allebei low. Maar zie je? Die boot is echt heel... Ja, die is echt 12 of zo. Die boot is echt heel goed. Die ga ik echt low. In zijn nacht. Ja, die boot ga je hem echt nooit zien. Deze haast wel Kevin, hij is echt wie. Ah, shield. Ja, maar zie je mij in die fight best. Yo. Kom je in? Super, het liep al met healing. Ja jongen, ik vind hem net wel. Daarna je wat hier neem maar Bjorn. Nou, vol kills je hem? 0. Jongen, Kevin, doe de vis niet te goed ophouden. Ik maak die huis sniper. Ja, Dat vind ik goed. Ik rest Bjorn nog. ja, daar riep ik het. Maar nog meer. Die ene daar weer geknakt. Ja, echt wie, ik haat het toch. Ik wil met 10 oorskennen. 10 kom hè. Dat is de laatste. Oh, die gas is zo boven, jongen. Ja, fuck nut, fuck you. Ik lees je, maar die kut reboot. Die is echt heel naag, maar ik niet verder. Nou, dit werkt wel lekker. Ik schrijf alles mis. Ja, 12 keer dat ik er jongen. Nou, maar die ben ja, Bjorn. Oké, ik maak even een wapenhaaf, staat hier, neem wat van mij. Hier lees je nog wel. De leidt de wereld daar. 5 kijkers. Volle. 4. 4. Oh. Oh, nee. Bjorn? Oh, dan zet ik even naar een campfire. Bjorn, we gaan even op dit ding rijden. Ja, hier. Gewoon stilstaan. Had ik een AR ammo? Oh nee, ik wil... Je mag net weg. Er zit nog iemand op dat heuveltje. Nog Oh, nee. één? Ja. Ik ben finished. Snel. Ja, ik kan je net helpen. Wat, ik ga geen... Hij is heel diep. Bjorn, pak hem van achter. Heel weg. Wat een meester. Ja, dit is een heel squadje maar één. Maar jij bent heel erg diep. Hij geeft hem no refight. Ja, ik ben... Nou. Oh, het is echt goed. Wat mooi. Ja, die Nee. komt 24 hit. Dit staat heel erg goed. Ja, Oh. ik weet niet echt wie. Waarom komt iedereen dus dan eens pushen? Maar ik ben eigenlijk een treken knocked weg. Nee, ik ben echt zo'n dikke noob. Maar ja, ik ga er al even naar me spelen, dus het is... ik ga er een reden van dit. Zeggen we dan. Dit gaat wel lekker. Meestal niet de streamshow, Leeuwen en Robert of zij even wat voor game we volgende keer moeten spelen. We gaan Minecraft en Gang Beasts en Call of Duty. Ja, ik ga geen Minecraft spelen als ze dat denken. Nee, niet eens in daar. Ja, doe het mooi. Hey, Lilian. Wat er? Is Gang Beast gratis? Nee, 20 euro. Ja, daar ga ik niet eens zin in hanteren. En Minecraft dan. Daar ga ik eens in hanteren. En Call of Duty dan. Ja, ik denk zo. Ik op corona, ik dronken lang in Woensdag. Ja, Leeuwen had Minecraft. Ja, En, en bikes.
En Gangbeast, dat kunnen we mij niet aan. Dan maakt hij iets van u zijn afpraten of zo. Dan kunnen we gewoon mij 2 controllers in. Hij is nog maar even die Duitse in Fortnite. Ja, klopt. Fortnite met de boys, deel 2. Waarom komt er waarom opeens? Ja, ik kies echt. Gewoon, zie ik saldo hoor. Die heb ik 124 en dan. Maar echt al die dat wijze skills, maar komen dan weer van die chapjes zo en ik denk dat ze leuk vinden. Ja, hoe werkt het niet? Ja, ik ben best wel mee. Nee, dat leven is niet zo. Even reclame meidje voor de stream graag. YouTube kanaal abonneren. Deel de stream. Maar niet deel. Van de Jumbo. Reclame van het YouTube kanaal. Deel de stream met een dik vriend nog steeds. En abonneer. Ik ga het straks pas terug zien. Ik wist het niet graag. Oh ja, ik zeg het nog liken even. en zo. Ik ga straks wel liken. Ik zeg op mijn telefoon in naar de comments. Wat 19 Hartstikke goed. Oftewel alleen Nee, ik Robert vind mijn kou geweest. Kut. en Leeuwen Ah, en waarom heb ik maar Matthäus. geen kou? Iets vast. Ik wil je. Oh, dit is net fijn. Net ik het. Ah, Ronke, doe me eens dit. Ik ga een beurs. Wat een mini. Wat is er maar Ronke? Ronke, Oh. als we zitten loot nakken. Ik ga naar die hamburger. Toen ga je naar de frikandel. Oh nee. Oh. Ik ben. Wat is er? Ja, nou, ik voel bij een bergendeel. Ja, champignon. Zo meestal, sugar. Dat is aardig vol hè. Ja, wel ga rustig mee. Ja, krijg ik wel een sniper, hè? Met alle Petra, wapens. en Raya. En Essen. Gezellig. Oh, dit is echt wel. Van nu Nou, klink ik nog echt een depressief op de keeper. stream. Zal ik volgende keer. Wie wil een beurs van je haar? Ik wil een wapen halen, ik ga hem op de sniper. Ik krijg zo naar Petra wel af. Ik pak dit. Hoe had deze guy shield? Ik kom deze kutheuvel in het op. Ja. Je mag dan ook een keer een plakje landen of zo, want dan zie je hem ook op je burger. Ja, dat is heel netjes. Ja. Maar die hangt dan net, die gasten die gaan Maar die gasten met helemaal live. die ene Ja, had kom een op punt. op. En die ene is fucking pushy. Pak niet pump van. Wacht even. Kijk erom. Get it pushing, I get it pushing, I get it pushing. Help jou er! Super veel steeds, maar ja, hè, we gaan niet wapens in het leven, ik heb het aan hebben. Wat een tyfus plak is dit, wees? Dit is heerlijk. Nee, Ja, maar je landen landt we gewoon nergens echt op. vet na. Het komt echt maar door het plakje, je landt gewoon vet na. Die dit kunnen halen. Oh, Nou. Maar Ja. man, ik zie burst al in om heen, ik zie 6 burst even. Ja, Maartje Nee, oh mijn god, nee, maar het is Ja, echt met. en Petra en Essen. En dan een oudje. Oh, En wat ah leuk. ja. Oh, wat leuk. Ja, vind ik. En dan moet ik de streamer echt even uitpakken. Ik wil heel blauw in de momenten. Oh, Bjorn, geef maar OG Dungeon, man. Hey. Geef dat maar. Doe dat gewoon. chat lezen. Wat leuk jongens, geniet ervan. Ah jongens, maar een hey schatjes. Ja, Bert komt terug. Ja, vind het wat leuk. Dit spel is echt nice. Maar waar bel je Ja, hoe nou? kijk je hoeveel? Ronke, Bjorn, Kevin en ik. Nieuwe lief even. Ja, jongen, de beste ben ik dan denk ik. Ik ben echt fucking goed. Ik ben gewoon een beetje, ja. Ik ben het dat het is, maar ik ga gewoon niet in mijn lichaam. Oh, als je. Shit me mooie peacevingertjes. Zus dan, shit me mooie peacevingertjes.
Fucking mooi. Skietje. Hier met mijn spin. Ah jongen, ik doe me zo. Ik heb wel lekker doen. Kijk dat ik wel wat leuk vind. Lekker dierval. Ja, hè Maarten, inderdaad. Super leuk. Wat Maarten zoekt toch net zin in ze zijn? Oh Maarten. Nee, klopt. Dus hij zei, nee ik ga niet naar Fortnite kijken. Ga ik niet doen. Vind ik niet leuk. No. Jongen, kut hè, met die middelvinger. Ik blokkeer die. Geen Wat is fitty het? in de chat, geen fitty in de chat jongens. Maar waar bel je hem? Nee Ash, dit is nou het Nee. enige. Maar die man. Die door geëik oorgames. En Die van Jim toch is op ballet. ja, je hebt lekker dansen en je hebt zwieren oefening te doen. Fitness. Ja, ik heb 14 met Björn. Ja, dit is echt niet leuk. Ik heb 14 met Björn. Björn is het om mij te knallen. Nou, ik zal even... Ik heb wel even... Hey, wel even liken. Liken, abonneren, reageren. Ja, Dat doe je allemaal lekker zo. even stream liken. Abonneer als je net abonneerd bent. En hier gaan we Ik weer, wil nieuw in de potje. chat zitten. Ik wil even liken. Ja, een likeje. Je hebt een like, je hebt een like. Ik doe de chat like, ik doe de chat. Hoppé. Like even. Wat leuk jongens, geniet ervan. Ah jongens, maar van die stem. Oh, wat had ik een kutstem. Oh ja zus. Oh, wat had ik een rugstem. Ja, ik vond me Ja, klink zus. echt depressief, maar ik ben het zeker. Nee, Bjarne, ik ken het bellen, want ik dan mijn mobiel bij eigenlijk zelf, maar ik wil hem weer omladen. Ja, Ash, natuurlijk is voor dons in de huiskamer. Het is ook voor dons op de wc of zo, weet ik veel. Ja, ik ga lekker dansen in de huiskamer. Of Strippen. voor je broer. Kan Strippen in allemaal, de hè? huiskamer. Hey. Dit is een kindvriendelijke stream, Lilian. Oh, oké. Het is net Ja, zomaar... ja. Misschien mag even uitleggen, maar zeker uitlezen wat het is. Wat strippen is? Kindvriendelijk nou eigenlijk. Ja, raad op. Lees het maar even uit, Lilian. Wat betekent Ja, dat? doe maar weer zo, Kevin. Lekker lang overal. Strippen is, dan is er een meisje en die gaat zo op je klimmen en dan Doe die big shoot nog. en Oh, dat is aan het springen, Martin, hè? dat zo. Doe chill, doe Dat is chill, een man. challenge, ik moet shield innemen en dat is zo weer zo. Doe maar weer zo. Ik ben toch alleen. Oh, Ja, jongen, wanneer het eerst komt, denk ik wel even. Kijk, wat een broer. Al hetzelfde bedacht. Waar neemt die shield? Ja, Bjarren. Zonder mij nog wel, dus was het. Dan mag je 1v1, hè. Ik krijg een kutstem. Voetbal. Ik krijg zo'n pieperige ratstem. anders ik wel. Jongens, ik ga een keer van die blikjes, die kun je alleen op elkaar gooien of zo. Oké, nee, lekker. Ja, lekker fighten, ja, goed. Nou, iedereen even. Oh nee, hun haal shield, lijkt me. Als je dus niet te kijken vangen. Ben je wel al in die salty? Ja. Ja. Nee. Ik ben home alone voor degene die het helemaal weten. Ja jongens, je kan wel in een ronketa en gezellig even iets doen of zo. Nee, dat was van Dat nee. is lekker hè jongen, ik was al je. Fouten die zeggen, inderdaad, ronken, home alone, gezellig even. Ja, kom maar even jongen. Dan had hij ook wel wat van zijn verzameling. Ronken had op dit plan van je. Ja jongen, ik speel jongen. Ik hou lang zo lang. Nee, wie gaat op die kwaad? Oh wat, oh jongen, dat is echt na. Yes, nou lijken. Oh, Dikke strik. 7. Shin. Wat gaan we hier? Doe je even. Meestal met mij. Oké. Ik kom hier aan.
Zo Hehe, eindelijk nog. Echt zo, ga je conflicten? Of, nee, master bedoel ik. Zo'n geeft all shield rollen. Ik heb 5 die. Ik heb all shield rollen. Jongens, Maarten gaat ontliken. Niet doen, Maarten. Dan komt Romke je halen in de nacht. Nee. Oh nee, Kevin, pak hem. Ja, dit is Martin F. Dit is met haar. Oh, dan win je hem zelf op je min. Oh, Mike die medkit haar? Ja. Nee. Oh ja, streamer niet. Had ik dan een mini Ik hebben? heb 4 minis, dus Ja, dan mag ik wel even de mini shop. Nou, jongens. De mini is net nou, oké. De eerste like van de dag. Op de... Ik bedoel... Ja, nou. Oh, Oh, jongen. nee, we gaan hem mee. Jan, zit daar wat zielig voor in je? Ik ga een launchpad. Kom je, kom je. Waar? Oh nee, ik niet doen. Meer? Maarten. Hi back. Haven't keer. Wat een auto! Lekker Julian! Laten we eens op Julian in 15. Is er deze? Niet meer in 5 hè? Dit gaat wel. Oh. Nee. Oh. Oh. Dat is nou niet. Dat is Bjorn. Maar als het zo fijn is, waarom moet je dan nog kijken? Jemig, hij... Oh, kom op. Dit is hard. Nee. Nee, er ben ik achterwaar. Oh. Dit heb ik nooit gehad. Ja, ik zie nog eens nog weg. Hoeveel winnen er? Shit. Als wij kills matchen. Als wij kills matchen, dan is het hier doen. Doei Maarten. Weet je wat? Moet je geen hart op maken, die wist kunnen wat zien. Ja. Ik heb ook beter. Jongen, ik heb toch geen huis op meer. Nee, precies. Maar ik weet niet of je dat nou. Dat had ik een week eerder moeten zeggen tegen je. Iedereen hoort het. Ja, Oh Maarten, daar had je me toch wel even hoor. Wat een goede grap van jou. Nou, ze beginnen al even voort, lekker spelen. Oké, laatste potje. Dan stop stream. Nee, Ja. Jongen, dan ook. jongen, ik ken nou echt geen clips uit een stream hel je dit 1 uur lang door. Beter maak je dan even wat video's. Ja, daarom. Maar dan maakt er wel. Je stream? ja, maar jongen, hoe lang wordt het nou dan? Nou ja, weet ik niet. Van meer iets van een jaloer of zo. Nou, maar toen nog eens mee. Dus ik nog maar 1 like. Hè? Ik kijk like. Helemaal net, soul likes man. Stover. Zoveel likes? Ah. Oh. Ja, shit. Maar, ah. Ja. Ja, maar ik had ze niet. Ken je meestal dit zien? Ja toch? Nee maar zeg maar dat ik naar het startscherm ga. Wij Nee, gaan kom maar niet. Dan komen de
blauwe ding. Oh, ja, op zich, dat maakt er wel eens voor. Dat maakt aan mijn verrode dan. Maarten, waarom, please? Waarom zo negatief? Wat nog wel meer. Die land ik wel goed zijn, ik denk het wel. Ja, daar ben je mee. Nog een score. Want dan denk ik- Ja, het weet je, hebt fouten eraan. Ik al in de minis. Zet minis. Ronke, kom je erin? Ga geen wapen, hè? Ben ik alweer naar nog wel een patje? Ja, maar dan staat de stream ook. Ja, best. Ga geen wapen. Maar waarom stopt de stream dan? Nou, zot het gewoon te lang verder. Want als ik het clipje doe, dan maak ik me downloaden en dat wordt dan echt vooral te lang. Je hebt geen wapen. Oh, nice game. Ik heb bandage. Oh, maar ik die? En dan met die Nee. wapen. Oh, he headshot me at the week. Eerste volle hit. Oh. Hoe dan? Ja, ja echt, wie is correct te wet, jongen? Gewoon niet allemaal. Jongens, fan nou wel echt een keer Fortnite maar eens doen. Niet boeten, want hoor dan. Zeg maar, voor alle ammo. Maar, Ja, Mijn fan nou wel een keer mij doen. ik was er echt wel in wat shopping ammo of een keer. Nee. Ja, jongen. Dan voel je het best dat ik die guy had hit. Ik hier het meeste hebben hoor. Nee, die hier, nee. Die is maar die beurs af. Nou, je mag zo ook killen, hè? Je blijft niet lezen dat ik kill. Ja! Daar zit wat in! Oh, dat is echt wel even. Ja, die ballen. Oh nee, ik ben weer even eerst. Wel lekker zitten. Ja, dan denk ik straks weer bellen je. Ik kan trouwens ook facecam doen, dat lijkt me echt verschrikkelijk, maar het kan wel. Zoek net aan. Eerst wel net. Je hebt even shopping in AR. Dan maak ik gewoon in de kamer van mijn broer alpakken of zo. Een kindel. Wat? Dan maak de PlayStation kamer van mijn broer in. Nou, oké. Ja, ik ga langs bed. Ik zou eerst nog net in de feestje zo. Je had wel een shopping helemaal voor mij dan. Ja, ik wil. Ik hoef er net al voor, hè. Dat is nog wat. Oh, kutboy. Nee, nee, Je had dan direct een fietsje in AR, joh. Voor mij.
En hoeveel mensen ben er nog aan het zien? Ja hoor. Hé, maar Fenna wil lekker een keer mij doen. Ja. Nou, weet net of het meent of niet. Val me net, maar. Ja, we hebben nog 3 van dus wij. Ja, Oh, klopt. dat we creative of zakken hè. Ja. Eén oefening. Oh, in Kills is een reboot. Wacht, ik stop de stream aan. Oh, nou kut. Ik stop de stream aan en dan begin ik weer opnieuw. En dan gaan we creative doen, als je hem dat wil hoor. Yo. Ja, je bent meesken. Sowieso. Ja. Connect mijn launchpad voor het game. Ja, beter in mijn launchpad voort. Wat is er dan? Wees Louian. Ik ben hier beneden. Oh ja. Oh, nee. Kom je in wietje in? Ja, ik ben er al. Ze komen? Hiertje pakt high ground. Hier zet niemand een limit, maar ik weet het. Ja, hier is echt hard dingen. Ja, side section headset nog. Deze gast is zo hier jongens. Deze mubbe gaat, deze gast is zo low. Ze ben al eens zo low. Jan, kom hier. Oh. Oh nee. Ja, hoor ik hoor. Ja, Oh. ik heb. Ja, die Griese, die is echt low. Ja, dat is shield mee. Ja, die tyfuscirkel, echt wie is. Ik haat het spultje. Bijna speelt ze dan. Want je snel voor alle reboot. Zo'n kills maar één jongens. Ja, maar jongen, ik ga fucking geen video. Oké, pak ze op jouw serie reboot. Ja, waar is die? Wat wordt allemaal loot? En wordt Ik neem deze mee. Oké, Ja, snel, nee, dan maak ik hierbij. jou bij. Ik ga launchpad. Oh nee, ik pak wel zo'n links. Oh man, ik ben echt heel low. Ik heb zo'n kills. Ik 0. Oh, lekker man. nou, kijk. Want die kan Ik moest er echt een tryharden. wat beter plaats je hem nou die langs weg. En dan Ik dacht ik heel eerst even. dan kunnen we dan een beetje hier een beetje linken. Yo. Leon, kom. Oh, hier zit een launchpad, Kevin. Oké, neem die er maar. Hoeveel kills zit iedereen? Leon, ik heb bandage, maar hoeveel kills zit iedereen? 0. Ik 0, doodstommer. Maar ik kan niet zeggen wie. Maar die wie deden in de cirkel. Dat is pittig gebeurd, ja. Toen maak je er maar op. Of ja, eerst heal. Heal be dusty. Dat was toen een reboot fijn, dan heal ik in. Yo. Oh, je leest ook bijna eens trouwens. Hier is gewoon achter de boom zitten. Binnen de meeste. Ja, bij die veel.
binnen weg. Wat doe je? Gaat er bijna iets nog? We pakken hem op jou niet when he's going up. Ik ga snel hier in het af. En onderin. Kom ik via daar en de boel. De eentje hit op shield. Oh, ja, ik kom even red. Ik weet het. Ja, eentje 105 hit. Oh god. Ja, waarom ben ik er eigenlijk? Ik ben echt wel van... Ja, dit is eigenlijk nog een zo'n hit. Ah, dit is echt na. Ja, ik denk nog minis en alles. Ja, nog eens een minis naam nog eens en dan omhoog. Ja, ik doe niks. Ik dacht van niks. Nou, als ik die kutspray in mijn hol en ik ben ook alleen maar dat kutbeeld. Ja. Goed beeld. Maar gewoon, ik mezelf niet Oké, ik doe de stream uit. Daarna even Jo, Ja, Wie wat dit? ik gewoon een goede code voor zo'n was. dan even in creative. En dan doe ik de stream weer om. Dus join straks even de stream.